Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier en Bakkerij Vonken. Terug in Heerlen op het Pancratiusplein met de grote optocht van de Winkbulen. In Heerlen met 211 deelnemers. En we hebben het net de afgelopen oren al gehad over de jury. En de jury is... Zit je prinses of jury? Ik ben ook prinses geworden dit jaar. Proficiat. Dankjewel voor de eerste keer. Heel trots natuurlijk op een heel klein gezellig cafeetje in het centrum van Heerlen. In de Doutenbergstraat. Café Het Bruintje, alaaf allemaal. Want Heerlen is één moeilijke wet. Zeker wel. Maar je ziet ook heel druk met punten geven. Ja. Ik zal niet zeggen wat ik allemaal zie. Nee, zou ik ook niet doen. Want des te groter is de spas in de tent vanavond. Welke categorie doet je jureren? Ik doe de Einzelgängers en de grote wagens. De Einzelgängers hebben het ook over de actualiteit, hè, burgemeester. Ook onder andere. Maar ook daar zijn we één hart in. Succes, want je ziet maar nog tweeën. Succes met jureren. Dank je heer. En het is weer een geweldige optocht, ondanks dat het weer gaat dik is. Maar de drukte en de lui doen het allemaal heel goed mee. Dus een geweldige vastelovend in Heerlen. Bedankt. Alaaf, dankjewel. Zeker. En we hebben het terug. Dus dat is natuurlijk wel zeer bijzonder dat we het terug hebben kunnen houden nog. Tot nu toe. En laten we dat volhouden. De grote kwestie, de grote vraag de komende oren is of de prins, de prins van de Winkbulen, of die op tijd voor bij de camera's is. Want we hebben zoveel groepen en deelnemers. Maar gelukkig heb ik de opperwinkbul neven me. Dat is Paul Munnix, die zijn vuurt open heeft vandaag hier op L1 televisie. Het gaat zich makkelijk af. Hè. Moest alleen even de microfoon praten. Als du het ziet. Ja, vind ik wel. Ja, ik kreeg allerlei reacties toe op social media van ja, Paul, goed zo. Ik ben echt een mulke weer. Ik kan er niet kijken, ik mag niet op de telefoon kijken. Oh ja, klopt. Ja. Laten we naar de optocht kijken. Want we zijn gebleven ergens bij groep nummer 117 of zoiets. Ja, ik zag net volgens mij 116 langskomen, dus dat kan kloppen. En opnieuw veel snoep en veel thema's die met zeutigheid te maken hebben. Is dat de 116 die voor de 22e keer met zijn gelopen vandaag? Een mulke of een klumke van ze loven een hele smaak immer naar meer. En je ziet hoe druk het is langs de kant. 4-4-3 dik en die kijken naar de Wappetikkies. 119. Deze mevrouw loopt er net voor. En hier zien de Wappetikkies. De Wappetikkieke. Zoals dat huurt daar. Gewoon voor helemaal voor ons eigen stripverhaal. Dat zit CV Loka. Het stripverhaal krijgen we daar nog een keer wat duidelijker te zien. Ik hoorde het net al van de jury, Einzelgängers weer ook beoordeeld. En hierdoor zitten er wat Einzelgängers tussen. Tussen al die grote wagens. De Oelek Knoep, ook een van de vaste deelnemers aan de optocht in Heerlen. Ieder jaar.
Ja, die bestond dit jaar 22 jaar. Die hebben 2 keer 11 jaar jubileum. Daar zijn we nog met de raad en ongelustigheid ook van een feestavond geweest. En ik mag zeggen, dat waren een dolle boel. Want die houden allerlei onzin uitgehaald, wedstrijdjes. En die zijn al 2 keer 11 jaar een mul geweest. Hier nog even de groep Loka met de stripverholen. En hier is de wagen van de Oeleclub. Zo'n hekel aan dat carnaval. Mexicanen van de Oeleclub. Ik heb dat vaker zien staan. Het motto een beetje gebaseerd op de film Coco. Nu ken ik de film Coco niet. En dan maakt dat in een king. Dat valt me al van dicht tegen. Dat zit de film Coco niet kent. Geest toen me straks uitleggen wat de film Coco is. Nou, ik kom dat met dicht naar de film. 123 is Jans Jek. Anne? Ik sta hier even kinderen. Hoi. Hallo. Ik weet even niet wie die mevrouw heet. Vrouw en een nieuwe mevrouw. Die heeft dat vanmorgen gesminkt. Ik heb geen idee wie het is. Je mocht de complimentjes doen. Oké, dank je. Maar het motto wordt dit jaar... Nick verdient een mulke van ons. Nick verdient een mulke. En dan moet ik eigenlijk misschien even naar Yvette gaan. Yvette, vertel de mensen toe. Waarom verdient Nick een mulke? Ja, we willen hem graag bedanken voor alle jaren die hij hier in de hele vastelovend voor de carnavals op te heeft betekend. Zo voor mij leven erbij horen. Moet voor even een stukje naar die is kant. Is in de buurt dan? Nick! Nick de arme mens werd van niks. Nick! Du bent vandaag hier in de optocht. Ja, een beetje huilend zo, want hè, Limburgs, een beetje platvallen. Dit is die kleinzoon. Hoi. Zeg eens Allah. Allah. Hey! Nick, voor willen ik namelijk allemaal bedanken. Omdat ze vandaag die laatste optocht met ons als voorzitter van de optochtcommissie is doen. We willen dat natuurlijk niet meer zo laten voorbij gaan. Dus daarvoor kijk ik heel eventjes naar de zijkant. We hebben namelijk een bos bloemen voor dich. Omdat we dich allemaal willen bedanken. De mensen van de optochtcommissie. Maar ook het andere mensen eromheen. Je mag namelijk met z'n tweeën het leuks gaan doen en je krijgt van ons allemaal een VVV-bon. Voor te besteden, ergens nog keuze. Kijk eens, mijn assistente, Nick. Bedankt. En deze, maar die zo strak is. Allah. Dankjewel. Fijne vastelovend nog, hè. Ook, hè. Heel Allah. Dankjewel. En de mulke voor Nick Bolle. Ja, ook namens L1. Nick, dankjewel. Voor het leiden, het organiseren en de goede banen leiden van de optocht. Ook kijk of dat dit jaar gaat lukken met de Prins. Dat hij op 10 natuurlijk binnen is. Dat is de grote spanningsboog vandaag. En de boesbloemen. Ook van de opnameleider Matt Nilwik. Die felicitaties zien in ieder geval alvast weer binnen. We zijn bij de Vlaavreters en dan hebben we de Vuelta. En hier nog een eindselganger. Wat heet dit? Duurzaam carnaval. Dat is interessant. Wat heet dit mens?
Wie gaan we dat dan vieren? Duurzaam carnaval. Er zijn heel veel een kersttrui aan. Ja, ik verstund hij nu en je kunt de Vlaamvreters verwelten door Michiel Piefer. Michiel de eerste is ook wel jongkindsprins geweest, jeugdprins van de Vlaamvreters, zoon van Joop Piefer, ook bekend in Heerlen. En we zitten uiteraard ook op de receptie geweest. Hij zit normaal bij de groep CVGID, die moesten volgende draaiboek hij 4 lopen, maar die heb ik gemist. Ja, dat maakt niet uit. En ik zou toevallig vandaag vuur zien proclamatie nog met een van die jonge temoelen van CVG die zit. Dit is de eerste keer in 5 jaar dat we compleet zijn. Alleen ja, de dag daarna wordt de proclamatie en stond Michiel en de adjudant Luc. Ja, ook dit is van CVG-ID, dus die jongens zijn helaas toch niet compleet. En ook in Welte, hier net buiten de stad. Een eigen dorpscentrum met een mooi kerkje en een kroeg tegenover de kerk. Ook door weten ze wat Smit is. Wat is hier aan de hand? Ik kan immers die mevrouw helpen. Anne. Wat is er aan de hand? De Richard is dood. Ja, en nu dan? En nu dan? Ja, dan moet ik een nieuwe man zoeken die een gebiedje kan aansturen. Misschien 0900 bel snel even bellen. Zou dat helpen? Weet ik niet, je kunt het gewoon goed proberen. Wacht. Oh, maar dat mis ik zo iemand zich kan aansturen. Oh, dat... Succes verder. Ja, dank u. Nou, gelukkig dat we Anne hebben, zodat we precies begrepen wat er vergeet. En dat die vrouw tenminste ook getroost werd. Hey, ik zie Nick Bolle op de wagen. Kijk eens, dat is nog eens een chef. Chef protocol. Op de Bugatti. We zien in ieder geval een hoop pizzabezorgers. Ja, dit is nummer 121, de Graasvreters. Van Welte Benzeroor. Er lopen ook jeugdprins en oud blommenmeetjes bij. En er loopt ook onze jongkindsprins van 2017, er Jim er eerste bij. La Welte Pucci die hele. En ze komen op de Italiaanse Vetwa-scooters vanuit het zuidoosten van Heerlen om Pucci uit te delen in de optocht van Heerlen. Ja, uiteraard zien het geen Bugatti's, het zien Vespa's, ja, inderdaad. Prachtig gemak. Vetwa. Met al die plastic troep, labbert in de soep. Ja, dat is ding dat de Leo Keulaars van Paul en Leo. De loopt samen al een jaar of 35 met de chef Reiners. De optocht, die hebben ook geen nummer. Maar Rob is erbij. Ja, ik ben even erbij bij de lei en bij de chef. Jongens, wat had er al in dat ding zitten? Heel plastic, hè. Lekker, heerlijke plastic soep. Ja, dat is wel. Ik ga in de tel erop en lik me op de maag. Dat zie je wel wat. Jongen. Weer een beetje door te lopen, want we moeten tempo maken. Hé, maar wie dacht ze wie ze vanmorgen uit de vensterkeeks? Ja, maar troep, hè? Soep weer. Maar het had zich hersteld, dus ja, geweldig. Wie is de sfeer neven de open? Ja, het viel dus 100% met. Maar ook nog wel veel Luno. Oké. Het is slechte weer wat ze gemeld hebben, maar dit is prachtig natuurlijk. Gelukkig. Dan geniet nog van de rest van de optocht, ja? Adieu. Dankjewel heren. Een knipoog naar eigenlijk een groot milieuprobleem in de oceaan. Het schiet dat door een hoop plastic bij elkaar drief en dat wordt plastic.
plastic soep genoemd. Ze hebben dat letterlijk genomen. Of figuurlijk, dat weet ik even niet meer. Met er plastic soep de optocht in. En daarachteraan opnieuw een van die grote groepen. Heel Heerlen. Ja, dat is leuk om te vertellen. Kikwishik. Dat is namelijk de groep die is vorig jaar opgericht. Omdat een van hun Prins Wout van Heerlen, Roger II. En hij loopt onder andere zijn zus, zwager en zo bij. Die hebben vorig jaar de eerste keer niet gelopen naar optocht. Ja, en die hebben echt een carnavalsvirus te pakken gekregen. Want die hebben gezegd, ja, dit doen voor volgend jaar weer. Ja, dit keer als Neptunus, de zeegod. De Heerlense Wink heeft Neptunus aan land gebracht. Is dat gaan mulkenweerd met Neptunus op eerd. Is dat niet de groep de Stigmis? CVGID? Dit wordt de groep CVGID. Dit is hem. Dat zijn ze. En ze hebben op hun wagen ook Michiel geschilderd. Dus we gaan weer even terug naar het Vlavenvretersriek. Ja, we gaan even terug naar Welte. 2011 opgericht in een vriendengroep. Die jongens ja, die bestonden ook al een tijdje. Ik geloof dat die wie ze een jaar of 15, 16 waren begonnen. En daar moet ik even van zeggen, tenminste hoe ik gezegd. De pakjes werden al jarenlang gemaakt door het Annemiek Vervoort. De Roy die loopt ook daarbij. Dat is in een kiekster klopt. Ik weet niet of ze dat op de camera, op de film kunt zien, maar bij de Michiel klopt één ding. Niet de orde die je had, dat is niet ziekorde, maar dat is de orde van CVGID zelf. En er lopen het bekende bij, maar sommigen mag ik gewoon de naam niet van nemen. Lijkt me heel verstandig. Hossa! Dames en heren, nogmaals CVGID. Nodig jullie een dreimaal donder en barst en krachtige laat. Heren! CVGID! Roesje verwoord! Ja, een vol niks natuurlijk. Jongens, we willen heel even een klein woordje richting niks. Druk bezig is het, druk bezig. Het volgende mulke is van Ummert, de laatste Watsloosvereniging. En Europrins is meer als een mulke weert. Dat gaan we zien aan de groep die erachter loopt. Ja, daar zitten weer het wingbulen bij. En het is goed om te huren dat die dagelijks bestuursleden van ons ook gewoon in een optocht metlopen. De Maurice loopt hij erbij, dit is onze penningmeester. Emmer Berry, dat zit sinds vorig jaar dag in het bestuur van Pief Paaf Heerlen Alaaf. En dat is de organisatie die de tent regelt. Ja, nu zag ze dus toch al, de hele baan. Ook bij de slager regelmatig gebruiken. Ja, ook in de optocht zin voor die vuil. Ja, er wonen veel mensen, hè, dus toch gebeurt wat. Ja, vooral feestende mensen blijkbaar. Maar kijk, en die mannen die ik neem, die lopen bij hingen aan toevallig. Ja, gelukkig weer een ezel in beeld, een lachende ezel. Zien vast en zeker de spasvogel. Heerlen de bus niet 1, maar 1000 mulkes weer.
De Spasvogel, ook echt een groep die redelijk wat prijzen binnengehaald de laatste jaren. En die heeft ook zorgen voor kleur in de optocht. De optocht met 211 deelnemers. Ingeschreven wagens en groepen. Dus ja, we zitten bij 128 en we zien pas net begonnen. Dat is leuk, de vereniging is ontstaan uit een buurtvereniging. En op een gezellige barbecue houden ze het. We willen meer wie alleen maar barbecuen. We gaan dan maar optocht mee doen. Ja, dan moet er toch altijd einde bezig die een beetje verstand heeft van design en van ontwerpen van kostuums. Dat moest toch niet ontkend? Ja, nee, dat... Moet er even met smaak zien en met verstand van de uniformen. Ja, zeer zeker. Welke kleuren bij hen passen. Ja, ik zou dit kennen. Werd helemaal gezegd. Daarom stonden we hier, toch? Sava is aan de beurt. Wat doet het nou meer? Ook prijswinnaars, Paul, hè? Sava. Ja, maar dit zijn nog jongens die gaan nog echt voor de prijs. Die bouwen ook zelf aan de wagen. Die hebben tot afgelopen jaar immer op Termulenberg gebouwd. Maar ja, dat moet gesloten werden, heb ik begrepen. Dus die zitten nu ergens anders. Gans uit Mexico en uit Dood en reizen om de hele Vasteloven te beleven. Hossa. Ja, en ze zagen ook, ze missen alweer Ortiz. En Ortiz, dat is Ortiz Curves, is prins geweest ook. En toen was ze een prijsje keer kwijt en de tweede keer was ze kwijt door een ketelbinkje. En dit jaar is dat de kapitein van de Blauwe Chute. Ja, en die moet op die blauwe chute met, hè? Daar. Die moet met, hij staat op de chute dadelijk. Ja, hij is de kapitein, en stel je dit dan gebeurt er niks. Kuifje. En de eerste man op het Maankwartier. Het Maankwartier is een groot nieuwbouwproject boven op het station van Heerlen. En de nette kadetten die pakken dit aan. Landing op de maan, daar op het Maankwartier. Het is nog niet af, hè, Paul? Nee, het is nog niet helemaal af, maar het begint wel echt erop te lieken. Het ziet wel vrij aardig uit. En de aankleding kunt nog een beetje. Ook enorm veel tijd en werk besteed aan de pakken. Ja, die zijn er echt weken mee bezig, maar die hebben ook de week voor de Vasteloven hebben die al ook allerlei activiteiten. We hebben gisteren net de kadettenbal gehad. Hij lukt als de voorzitter van de vereniging, Paul Fris, is in die langslopen. En die houden gisteren ook de laatste dag op de eet. Ja, en nu is Countdown Day. Raket op de maan. Dat was nog niet eerst een kuifje voor. Kuifje, een raket naar de maan. Dat heb ze 20 keer gelezen, hè. Zo ging dat vroeger met die stripboek. De jongbloedjes komen eraan. Van jong rups naar oude pierpel. Ik geloof zoals wat verkeerd, maar pierpel is een ander woord voor vlinder, toch? Is dat heel eens dialect? Ja, een pierpel is een vlinder, ja, klopt. En ook dit ziet weer prachtig goed zo achter elkaar heen door de stroot. Hey, het Pancratiusplein opdraaiend. Ja, ook hij lopen weer het oud-prinsen bij, de René lukt hij bij, de Jeroen lukt hij bij. En dat
De jong bloedje heten ze nog immer. Maar dat kunt waarschijnlijk omdat daar ook immer meer jeugd bij kunt. Want die bestond ook al een aantal, ook 1993 zie ik gestorven. Dus ja, Paul, de jury van de grote groepen gaat het lastig krijgen dit jaar. Ja, dus het, mooie pakken, mooie kleuren. Ja, ik weet ook net wie zo'n jurylid dat deed, of die gewoon een aantal punten per groep opschrijven. Dit vind ik schoon, dit is een plusje, dit is een minnetje. En dan op het einde van nu gun ik plussen en minnen. Of... Ja, het lijkt me heel lastig hier. Want, ja, als ze bijvoorbeeld naar deze groep kijkt qua afwerking. Maar we gaan eerst even naar Rob. Hè? Ja, ik stond hier bij de René Graat. René, wat prachtig ziet het eruit. Is dat niet lastig nu met dit weer? Nou, het is heel erg lastig, Rob, dat kan ik zeggen. Want de windkracht 11 eigenlijk, zullen we maar zeggen, de hield ik als jonge people hield ik toch wel bezig. Dus ja, goed, maar het gaat verrekt dus goed, dat we het zo zeggen. En het is wel hele schwingen. Het is hele schwingen, het is het beste dat ik het voorstellen. Dat dacht ik. Ja. Nog een fijne optocht. Dankjewel, hè. Ja, en veel succes straks in het café hè, met die vleugels. Ja, ze hebben hier breed deuren. Ik ken die jongen, dan zit die vleugel af. Ja, maar als je kijkt naar de afwerking, gewoon een jury nog maar kijken. Zo, ja, we hebben toch al 10 groepen gezien waar de afwerking perfect is. Ja, dat is ongelooflijk. Dan telt toch de presentatie met, denk ik, en het motto. Ja, dus u zei denk ik ook dat, ik zag toen straks van we beginnen als Wingbulen, nou, het is vastgelopen meteen weer met de voorbereidingen voor de volgende. En dat is ook aan die groepen, er zijn ook groepen die doen dat ook. Duist nog een oproep voor een nieuw motto of wat natuurlijk? Nee, dat zal voor ook al een nieuw motto. Nee, dat heeft voor nog niet. Dat moet voor nog. Dus die duist nog een oproep van geven ze een nieuw motto. Denk er eens over na, ja. Dan wordt zeker over praten straks. Anders moeten we Rob Dijks weer vragen. Ja. Ook, maar ja, er zijn zat wingbulen die ook wel een leuk motto kunnen bedenken, toch? Op die snoepende optocht van de Zoerstekjes. Heerlijk verzint hem op te eten. En dat is ook zo. Nu een Beppie zingen. Bij de groep Spas in zicht. We zwemmen al 11 jaar in de Spas. Nou, zoveel kwallen hebben we nog nooit bijeen gezien. Dus kijk of Rob Dijk staat ook zo ervaard. Net in de zier. Ja. Zeker, Ellen, met de kommer. Jongen, 11 jaar bestaat er nu al, hè? Ja, 11 jaar. We zijn er trots op. Potverdorie, wat zijn we er trots op, Rob. Echt leuk. En wat had ik zo 11 jaar bij je gehouden? Ja, vriendschap. Pure vriendschap. Ooit begonnen in de kroeg. Jongens, we moeten echt eens een keer met de optocht mee. Bij elkaar gepakt en gezegd van, en nu gaan we ergens een optochtje lopen. En dat hebben we gedaan. En dat was zo leuk dat we dat nu al 11 jaar doen, joh. En ik neem aan, nog een keer 11 jaar. Ja, we gaan er wel voor, Rob. We gaan er wel voor. We gaan ons best doen. Goed zo, succes. Ja, joh. Hoi. Jullie ook. En fijne optocht. De groep Spas in zich. Met erachteraan, ik zie nummer 137, het busje. Alles doorheen. En dat past goed bij de optocht van vandaag. Waar we redelijk wat nummers doorheen hebben. Maar ja, kijk, Nick is ook steeds afgeleid hè, met mulkes en bloemen en VVV-bonnen. Nick de optochtleider. En dan kan er nog wel eens wat doorheen gaan. Ook in de bekende groep die we jarenlang hebben al, Paul. Jeugdgroep. Alles doorheen. Zie 137. Ja, sputters, spatters, praten, ook in de sneeuw hebben we een kater. Uiteraard.
En de Remunse muziek van Vleesboeket, dat is ook een heerlijk goed. Onder de jeugd. Deze is Henk van de Kerkhof op, wat heet het, een brommer, wat heet het dan? 4 brengen de carnaval naar het centrum met de brommer. Oké. Het hoeft niet lastig te zien, hè? Nee. Want hij zet zijn vrouw af, door de milke gegeven. Ja, hier is de karttrekker uit de buurt. Ah, zo. En de buurt is de MSP-wijk, Leesbroek, Schaazorgenveld, Palenmeeg. Maar u drukt de geen kar, u viert op zijn brommer. En deze groep, dat gaat hem niet worden. Dat gaan we eens van doen bij bekijken. En beluisteren. Want het is natuurlijk meer muziekbox als wagen. Ja, ze zagen met onze vrolijke kleuren hopen wij de boel flink op te fleuren. Wie er lager langs te komen, dacht ik aan Engelstrop. Ik weet niet wie dat komt. De volgende disco komt van de KCC'tjes. In hetzelfde ritme trek ook deze wagen voorbij. Dan komen ze hier. In ons draaiboekstijd, we hebben een discowagen gebouwd en ja, we hebben ze geliegen. Dat is duidelijk. Nou ja, disco klinkt wel iets anders. Wat is dit? Eindselganger, alles wissen. Altijd wel interessant, volgt de meneer eens even. Is Anne al in de buurt? Oh ja, dat gaat snel. Ja, maar wat? Alles wissen? Ja, maar wat? Alles wissen. Ja, ik denk alles wissen. Ja, dat zouden we wel willen. Ja, alles wissen is ook pijnlijk. Maar wieso dan? Ja, loester. Dat hadden we zo nooit gewild, wat nu gebeurt. Nee, maar ja... Hier rapporters, je wilt ook alles wissen. Ja, sorry. Zal het niet meer doen. Nee, Alaf. Ja, we hebben recht om alles te wissen. Om alles te wissen. Alaf. Ja, dat was leuk in het dialect ingespeeld natuurlijk op het burgemeestersdrama van Heerlen en dat van Kerkrooij eigenlijk ook. Rondom Ralf Kreewinkel. En Anne bij de lapschwansen. Ja, ik sta niet neben Remco. Hoi, wie gaat het met dich? Ja, goed. Ja, het is nog niet eind maart, want dan komt pas zeg maar de zomertijd. Vrouwen, dat is gezien bij nummer 100 is. Ja, een wintertijd, wie wordt dat? Ja, super.
fantastisch. Echt fantastisch. Als er nog één toppunt, één puntje de route is met de kieten, wat wordt dat? Ja, ik moet eigenlijk zeggen, het uitroepen van de prins. Nee, grapje. Nee, ja, van de windmolen. Nee, top 2010 zingen was echt geweldig. Echt een glasshouse party, zeg maar, met Service Quest hebben gehad. Ja. En dan hier, gewoon echt op het plein. En de rest was eigenlijk... Volgend jaar weer? Volgend jaar weer? Dat sowieso, hè. Alaaf! Alaaf! Ja, en hij moet er even bij vertellen, dat wordt Remco met daar. Remcom Hitsingbedrijf en dat wordt de organisatie die wintertijd dit jaar op poten had gezet. Ja, we hopen volgend jaar weer en ik begrijp van wel. Ja, je hebt nou toegezegd, dus ik kan hem maar terug, hoor. Vind ik dan. Is dit al CV Shop gek? Zo kennen? En hij is wagen nummer 140. De Sherpe Slepers. De Sherpe Sherpers. Met oud pekjes uit de drekhand 4 en de kroegummer de eerste plek. Dus dat zien de oude pekjes van vorig jaar. Dat is toch een goede manier om een motto te zingen natuurlijk. Ja, zeker. En waarom hebben ze dan de eerste plek in de kroeg? Waarschijnlijk omdat ze die ruks hebben, die oude pekjes. Ik denk dat dan ga je erin aan de kant. Die dan geen die eraan bezig hebben of zo. Nee. Dat is niet meer nodig. Dat is uit de mode. Onder water geven voor mulkes, die zotte is heel veerdig middels de ravotte. Nou, gewoon eens kijken wat het onder water geeft. Ze geven dus onder water mulkes wie zotten en is heerlijk veerdig om de deur te ravotten. Als ze 2 keer luus. Ik stond hij bij de Koen. Koen, Vothorig, moet ik helemaal wennen aan de naam. Ja, sorry. Dus het blijft wat leuks altijd, hè. Het kind soms niet, maar met carnaval moet het kennen, hè. Toch, ja. Dat is waar. Maar even heel geen angst. Ja. Er is een man niet bij bij u. Ja, Stef. Er zit in Finland voor zijn studie. En we vinden het echt heel erg jammer dat er niet bij is. Ik vind het wel echt jammer. Maar ik ga heel goed uit, zo. Het is wel erbij. Ja, er is een... Oh. Ja, hij is ook echt goed, hè. Kijk eens. Stef, vermissen dich. Kom alsjeblieft volgend jaar wel met, ja? Goed zo. En dan heb ik ook één ding, dan wil ik Nick Bolle even in beeld hebben. Want hij had 22 jaar de optocht georganiseerd. En hij wil voor het namens zijn Vothoren deze fles overhandigen. Voor alle waanzinnige eer, dank, inzet. Super bedankt en het geeft ik echt waanzinnig goed. Super fan, dankjewel. Goed zo. Dat is genoeg woord, hè? Geniet ervan. Dankjewel. Die heette die Paul, de Vothoren. De Vothoren heette die echt. Ik ken dat allemaal in heel. Ja, dat... Het blikt van wel. Door Kumpen Moenier de eerste. We zien van de type. Ze hebben een prachtig thema bedacht. Spas en alles. Ja, spas en alles. Dat is een typische uitspraak van Demis Hek, hoe we het toen straks ook even houden. Ja. Die kallen dat steenkolenheerlens. Van Alava hoeren. Ja, spas en alles. En alles. Ja. En alles. Ik ken er nog een. Ja. Je rupt niks anders de hele dag en alles. Ja, ja. Verzint blijven plekken of plakken. Ja, verzint blijven plekken, ja.
Anne, zien ze blijven plekken? Ik vraag me echt oprecht af, blijven plekken. Ja, wat zijn blijven plekken? Weet je wat, ik neem het gewoon met, blijf hier maar staan. Ze heet ook blijven plekken. Dus, en Anne gaat er met de bar vandoor. En bij Joris de krak aan de kont blijven plekken. Begon ze. Ja, en Anne zorgt hoogpersoonlijks voor de doorstroom van de optocht. Ja, er moet nog een beetje spanning in zitten, hè, voor het gaan halen. De groep Tietzat uit 2014. Hertjesplogen, mulkusvrogen. Ja, dat is ook zo'n groep tegen nog te jagen heeft op hertjes. En van Tietzat naar, ik denk de Brusseleerkes, hè. De volgende meulen. Veer Moeleneet, Veer Putje. Nou, dat gewoon. Ja, hij is nog bij Lui uit Gans, Zuid-Limburg, Schravelen met. Bij de vorige groep stond ook al van vrienden die in gans Nederland studeren, maar voor de vastelovend terugkomen. En dat heb ik regelmatig gezien in het draaiboek. Ja. Van vriendengroepen, ja, die door studie, werk en zo door het land komen te zitten, maar met die doldagen gewoon heizen. Ja, en ze hebben de Remoel in Rouge. Mooi bedacht. Weggelopen uit Parijs. Uit het roeien district. Nou ja, vastelovend moet ook een soort reunie zien, toch? Ja, dat denk ik wel. En dan moesten ze af en toe terugkomen. Heeft er Lex Uiting ook over gezongen, hè? Ja. Ja. Dan kunt je gewoon weer oude vriend tegen Louis van Schuel, die ze hier lang niet gezien had. En achter de Brusseleerkes hadden we nog geen Einzelgangers, maar Tweinzelgangers. Dat wil ik nog even zien. Hier komen ze hier, ja. De Nordic Walk. Dat lijkt me goed lastig, toch? Is Rob erbij? Ja, ik zie ja, ik ben erbij, maar we moeten een beetje blijven lopen. Dus gaan we naar rechts, want dan is halve net. Hey, Ron en Els, wat leuk. Wat hadden we goed gedacht? Ja, dat is het Els, hè? Els is de bedenker. Ja. En du bent de uitvoerder? Ik ben de uitvoerder, ja. En wie zijn eigenlijk de baas? Ja. Dat zit al genoeg. Hey jongens, hartstikke leuk. Doe ik best. Is dat voor nu? Nee, hè? Hoi man! Goed zo. Hoi, hoi. Het is wel handig met de Nordic Walk. Dat is altijd eten bij de Geps. Dat is ook een bekend duo, het Bekkerveld, horeca duo. En ook bij de voetbal, alle twee betrokken geweest bij de voetbalclub Bekkerveld. Even 10 keer opdrukken. Dat is toch heel knap. Van de groepen de laatste, de beste. Schevenmoel, Veerzin, Droel. Ik moest zeker rijmen. Ik heb zich wel van het woord droel gehoord. Wie? Droel. Nee, droel hou ik er nooit van gehoord. Veerzin, Droel.
Nee, ken ik niet. Maar ik denk als ze veel drinkt, dat ze dat vanzelf uurs. Hè? Hallo! 150, dat betekent dat we in Heerlen op een 3/4 zitten van de optocht. Begon wist de 211 vanmiddag in het centrum van Heerlen bij de Wingbulen optocht. Een sportieve optocht zit je. Kijk eens, opdruk en handjeklap. Wow. Zoals je toch ongeveer hoort in de optocht zitten. Kijk goed jongens. Je moet nog 3 dagen. Ah, gelukkig in de lachende ezel. De zoepschuiten. Dat zit ook genoeg. Het motto, motten vier nog uitvogelen. En ook dit zijn mooie bekjes bedacht door de zoepschuiten. Dat zijn de dames van Kliek Chic. Veertijgeren door Spassemig met de vastelovend. Ja, waarom ook niet? Ja, en ze zagen het hier maken, het bont. En ja, aan de kleuren bij de dames, vooral ook met die rugjes, zie je inderdaad bont. Deze 4 tenoren hebben Noord-Vastelovend de stem verloren. Er komen de 4 Pavarotti's. Hier komen ze aan. Het gebeurt aan de achterkant van de wagen. We zien de dirigent Bram Wilders. Als dirigent, ook bekend doet de politiek. Applaus voor de Pavarotti's. Ja, de broertjes. Met de broers, hè? Ja, broertjes Wilders, 4 jaar geleden begonnen. En die hebben altijd een thema met muziek. Als ik ze kijk, die moet wel aan het eind van de optocht Piek aan de kaken hebben. Dit zijn de 11 in beeld met een bonte pakken. Met de Vastelovend willen we niet te veel moelen, maar gebroeken veel smulkum te putje.
En hier is de stroot vastelovend van Hermenie Miserabel. Met natuurlijk een liedje van dit jaar. Jammer daarbij. Zwaai, zwaai. En Rob is met een single. Bij Louis. Ik huur Rob nog even niet. Rob Deeks, ja. Ja. Oké, daar zijn we dan. Hey Louis, fantastisch hè. Daar staat Hans Limburg voor over. Ja, denk je, nu al Limburg voor over. Hey, maar is dat niet lastig om de ganse boel zo bij je te krijgen en gans Limburg door te reizen? Nee, dat maakt niks uit. We willen geen uitstolen. Het gaat om de blaasmuziek in Limburg. En we willen vooral de jeugd bereiken. En daarom zoeken we Limburg op. Daarom zoeken we al die podia op. Zodat die kleine jongetjes en die kleine meisjes van een jaar of 6, 7, 8, 9, 10 jaar... of zien met die blaasinstrumenten en dan denken, dat willen we ook. Blaasmuziek maken op stroot, want vastelovend dat viert ze boeten met elkaar. Ja. En muziek maken, dat doen we samen met elkaar. En daarom zeggen we weer, jabba daarbij, zwaai, zwaai. En daar doen we het voor. Dus geen boenke boenke, maar jabba daarbij. Dat ook, boenke boenke ook. Hey, veel plezier. Dank je. Keer ook vast. Jabba daarbij, bye, bye. De winnaar van het LVK, natuurlijk van het andere liedje, Bart Storken, die onderdeel uitmaakt van Hermenie Miserabel ook. En Anne, wat is dit? Bij CW Mia Culpa. Wat zit je mooi vandaag? Ja, we zijn chameleonen en met de carnaval verandert Jekeringen verandert met de carnaval. En wie verandert van kort bis kort. Ik vind het wel echt heel erg schoon. Even undercover. Ja. Op een hele. Ja, toch? Samen. Geniet ervan. Tot schrak is in de tent. Ik heb helemaal goed. Alla! CW Mia Culpa, alla! De chameleons van Mia Culpa en de wagen van internetradio Limburg Express. Met een eigen muziekhok. Ja, internet Limburg Express, dat zijn DJ's en luisteraars van muziek en die maken sinds 2007, verzorgen die programma's 24 uur per dag, 7 dagen per week en 364 dagen per jaar. Maken die in de hoofdzaak Limburgse muziek met slagers en ook af en toe Nederlandstalige muziek. Ja. En ja, maar ondertussen... Het is een gezellige groep, vooral met muziek. Maar ondertussen zien we al bij Ummel erbij in beeld. Met een prachtige groene peksjes aan. De klumpjes van Ummel erbij zijn hem te klauwen. En hem te klauwen is hem op te vreten. Hè? Ja, kunnen we het op neer. En klumpjes zien snoepjes. Ja. Ik moet het af en toe uitleggen voor de mensen die gaan hebben. Hè? Ja. Want die kiek ook de ganse dag. Ja, ik weet niet hoeveel dialecten er zijn in Limburg. Maar... Oh, 350. Gok ik, hè? Zo gok je. Hier zien ze nog een keer vol op hun beeld, de groep Ummel erbij.
achteraan de wagen. Of spieken natuurlijk naar het optochtnummer. De Queen Louise, daar is dit de wagen van. Kijk eens wat een prachtige groep die er achteraan komt. Ook dat ziet er alweer snoeperig uit. En de Queen Louise die zeggen ook dat mulke van dich is een klumpje weert. Is een snoepje weert. Dan weet ik dat Rob Dijks nog geen probleem heeft met zijn tandglazuur. Maar hij staat toch tussen de snoepjes, Rob. Ja, kom maar. Ja, ik wil wel, maar het gaat niet. Die zingen wie gek, hè. Ja, ik ken dich ook wel. Kussen. Hey, Queen Louise, daar zit ik weer bij, hè. Ja, wie altijd, hè. Heerlijk. Ja, en wat heel de grummer op de been is Queen Louise. Ja, dit is toch fantastisch? Die stad, die kleuren, carnaval, heerlijk. En die zit er ook geweldig goed met die kleuren. Dank je. Chique bril, zo. Ja, disco dippa, disco. Ja, oké. Veel plezier nog. Dank je, hier ook. Lieke Hertog van de Queen Louise bij Rob Dijks. Die krijgt ook zo wat mulkes op in de dagen, hè? Ja, dat is ongelooflijk. En terecht. Misschien wel leuk te vertellen, ja. Bij de Queen Louise, dat is eigenlijk ontstaan. Vroeger was dat een coverband en dat was, hoe is het nou precies? De Queen Louise. King Louis. Ja, ja. En die zit er op een bepaald moment overgestapt naar Queen Louis om een optocht mee te lopen en met een grotere groep wie is pas te maken. Komen met name uit Bekkerveld, Welte, Bensroa. Ja, King Louis heet de band, hè? Ja. En in beeld de volgende wagen. Geluidsproductie. Doet mem shoes. Veer jagen op een mulke als Afrikaanse krijgers. Ja, dit is ook eigenlijk begonnen als familiegroep zo'n beetje. Zijn er ook een stel van de Mulenberg. En die hebben niks met prijzen, die gaan echt gewoon voor de spas. Twee vingeren Schoem en een eindselganger als burgemeester in het Kerkroosblad Adiawa neemt Kreeuwinkel alvast afscheid van zijn stad Heerlen. Ja, de kinderen op wachten natuurlijk, de kinderen niet meer. En achter de burgemeester de Adiawa zit, wie ik al zei, twee vingeren Schoem. Met spas, liefde en plezier heersen weer over de stad met een schoene maankwartier. Ook dat gaat weer over een nieuwbouwproject hier midden in de stad. Rob, het zien de moeilijk al weer te pakken, hè? Ja, ik kreeg een heel vreemd verzoek. Maar ik zou zeggen, vertel er nog gauw, loop wel een beetje door, kom maar. Ja, voor dat we heel graag het ganse team van L1 willen bedanken voor al die meuten. Want we zien nummer 169. Dan hebben ze toch aardig erop zitten, dacht ik zo. Dat dacht ik. Ja, we hebben een lekker stukje vlaaien voor dadelijk. Via de koffie of zo gaat via de pils. Dan stel ik voor dat ze
Dus stel ik vuur, dan zei hij even... Hallo. Dankjewel. Goedemiddag, alsjeblieft. Nou, dit is u van harte gegund voor alle meuten wat je doet tegen de ganse optocht. En ja. Wat is het voor fly? Ik haal het van kersen. Wat zit erin? Hele mooie kleur. Kijk eens. Oh, super. Goed geel, denk ik, en groen. Ja. Geel en groen, ja. Ja, ik denk dat ik het middelste stuk pak. ja, dan pak ik de rest wel. Maar goed, ja, nee, dat is lekker. Ja, volgens mij smaken het allemaal wel. Dus, we gaan aan de fly. Ja, proost zou ik willen zeggen, hè. Dankjewel. Paul neemt zich de fly in beslag, ja, dat is goed. En de hol is mich de huurt en de vla auto. Ik wou ook voor een stuk gewoon. Ik wou meteen kijken, dat groen hoeven. Nee, en roze vla, dat is trouwens leuk. Dat zit zelfs in de bij uit Hamburg bij de groep. Oké. En hier hebben we nog een eindselganger die zich afvroeg hoe de hele schwing is. Ja. Je moet hem toch gevonden hebben. Hallo! De Ralf. Hallo! Ik zoek de hele schwing. Hallo! Ik denk ik druk het niet zo vandaag. Orkaan sterkte, maar niet. Ik ga er, ja. Dit is dat. Hallo! Achter het witte busje de volgende groep alweer. Namelijk de knechten. Ik weet niet of ze van de humorhills van Monty Python. Maar daar liep dit veel op. Ja, dat vind ik wel leuke humor, joh. Ik zie een kasteel en ik zie de Knights of... Nee. De ridders van de visueuze cirkel. Met een mulke op het pilsje. En de vraag, waar werd aan de bekjes en de wagen gewerkt, zagen ze in de wachtrij in de Vlotstraat. Oh, dat hebben die vrij snel gediend en gebouwd. Dat doet niks in dit nog. De schravel en de sheetvogel. En nog een stressvogel. En toch ziet het er relax uit met dat dansje. De Salsi Belle. Talk birdie to me, dan kreeg ze een mulke. Vandoor de vogel. Volgende gezelschap weer trekken ons gaat af. Voor mij Meugen. Ze hebben het juiste materiaal bezig. Oh, Anne vindt het interessant natuurlijk. Ja, dan vraag ik me af. Ja. Wat dan trekken? Ja, wat denk je?
Ja, zeg het me eens. Kijk dan. Maar dat trekt zich zo lang. Lang, ja, zeer lang. En niet voor? Nee. Ook niet breed? Nee, lang niet. Niks. Strakjes een biertje? Ja, ene. Ja, ik heb nog een paar. Hallo. Hallo, hè. Lubberding een beetje in de war. Net leep 187 voorbij. Dus we moeten even hingen ons kijken wat er aan kunt. Ja. Er lopen er zelfs 2 bij uit Australië. Hoog met 10 beinen. En de Kneubaaf heeft 172. Het mag er allemaal geen bal doen. Spaß en plezier heb voor die 10 uur en nog heden dan. Dit idee is gebaseerd op Belle en het Beest. Had je natuurlijk al lang herkend toen. Achteraan de rebellen, Anne. Ja, ik stoor niet neven Filomena. Goedemiddag. Hoi, hallo. Ik heb een raadseltje voor de mensen thuis. En ik denk wel dat ze het antwoord kunt geven. Ik tel die 7 man. Het is 8 eigenlijk, maar toch zit je met z'n 13e. Wie komt dat? Rara. Ja, Rara. Wie komt dat? Ja, van de 8 dames zijn er eigenlijk 5 zwanger. Dus, nou, dan gefeliciteerd. Wie lang moest er nog? Nou ja, ik mocht tot 27 april, maar er zijn er 2 die zijn eigenlijk al op hun hoogtepunt. Dus ik ben benieuwd. Carnavalsbaby's. Carnavalsbaby's. Volgend jaar ook met? Ja, zeker. En dan zullen de kinderwagen erbij zoals Suus, maar volgend jaar zijn er nog wel een paar meer. Vind je een goed vooruitzicht. Fijne carnaval. Ik ook ga. Hoi. Hoi. CV uitgeteld was dat, nummer 173. Ook goed om te huren. En gezien dat de optocht is nog niet gedaan, nog lang niet. 211 deelnemers. Met als allerlaatste de Prins. En dit moet natuurlijk ruim op tijd voor de camera's voorbij komen, want anders hebben we geen natuurlijk in. Toch? Het zullen een blamage zien, Paul, hè? Als we de Prins niet op tijd langs komen. Nee, dat zou erg zien. De Pascal Juste. Ik merk ook wel aan dicht dat ze zenuwachtig geweest. Ja, goed, ik geloof wel het ganse seizoen met. Ja. En voor elke hooglustigheid is de optocht het hoogtepunt.
Maar Dus ja, Pascal verheugt zich toch al weken op. Dus ja. Hij is geboren in Kerkrooij. Hij is geboren in Kerkrooij. Misschien dat hij denkt dat hij morgen moet finishen. Maar... Nee, het is inmiddels een richtige Wingbull. Oh, gelukkig. Ja, de beroemde Netflix-serie La Casa. La Casa di Carnaval is de variant erop. Het is weg. De Pekskes schenen het zeer goed te doen bij de Pekskeshandel. De carnavalsgekken. Zo heet deze groep. Origineel bedacht. Ik moet die serie nog gewoon kijken op Netflix. Of kijk ze Netflix? Nee, ik kijk geen Netflix. Nee. Dat kost heel veel tijd. Ja, die afleveringen komen achter elkaar zonder reclame. Ja, ik wil mijn vrije tijd vooral niet alleen maar besteden met televisie kijken. Dus daarom heb ik geen Netflix. Oké. Morgen staat het in de krant, hè. Opper Wingbull kijkt geen Netflix. Er zijn erger dingen. De muskiekers. We hebben de muskiekers gebouwd. Elk musje is een mulke. Oké. Het is een indianenstam die de mus aanbieden. Ja, die boodschap wordt duidelijk. Dat hoor ik met een mus. Ja, er moest iets aanbieden, er moest iets vereren. Ja, weet ze wie ouder, wie verstandig, hè? De vastelovensgroep Hestia. Hele ons kinger zijn zeker een mulke weert. Geef ze maar zo'n gelijk. Ja, daar zien ze. Ja, en die kinderen kregen de vasteloven met de paplepel ingegoten, stevig erbij. En de mannen die zijn lid van de Vlaavreters. Ja, en die kent Rob Dijks weer. Ja, ik word gewoon Michel gevangen. Dat is zo'n beetje de moelenmaker van de Vlaavreters toernooien. Wie is zich dat bevallen dit jaar? Ja, geweldig. Als ik was zo'n moelezer in Henken hebben, dan gaat het goed, hè. Oké. Zwaar op. Hey, maar luister, de Vlaavreters zijn er op de grote wagen weg. Was je erbij of had je het gemist? Nee, ik heb dat niet gemist. De optocht gaat nummer met de kinger, nummer met de familie. Dus dat gaat vuur. En die jongens hebben zich vast zeker goed vermaakt. Ook zonder mij, dus dat gaat maar goed. Dat zijn schoon woord. Dank je. Goed zo, schone wasseloven. Voilà.
een prachtige blinkende tractor. Met de piramide van, zullen we zeggen, Cheops. Familie ondersteboven. En het motto is Egypte. Ja, Egypte is onze bulken weer. Wat is gezien, Paul? Egypte? Ja? Ik ben nog niet in Egypte geweest. Nee. Oh, okay. Nee, helaas niet. Misschien wat doen een beetje bij Tegelen, die nog een klein buurschap heeft, ook Egypte. Okay. Hoeft ze niet zo wiet te gaan. Ja, dat is ook niet zo warm. Maar je hebt niet zo moeite met warmte, man. Nou, 50 graden in de schaduw. Maar du bist er wel geweest, begreep ik. Ja. Ik heb al moeite met een ganse zomer 38 graden. Hè? Nee, dat alle Cleopatra's op een rie. Heb ze al een motto binnengekregen voor volgend jaar? Paul? Nee, ik heb niet. Ze mogen ze heel tof komen in nee. hè? Nog geen motto's. Moet er heel in zitten of hoeft dat niet? Wat bleef? Moet het woord heel erin voorkomen? Of, Nee, dat hoeft niet per se. Nee. Wink, moet er wink in zitten, maar niet per se? Dat hoeft wel niet per se. Oké. Want dat zit er dit jaar niet in. We hebben de volledige vrijheid. En Wink zat er vorig jaar in, met de Urban Wink Hammers ding. Ja. Dus nee, dat is een redelijke dichterlijke vrijheid noemen ze dat geloof ik. Ik ben benieuwd wanneer het eerste motto is. Ja. Nou, de pauwveren zijn ook goed verkocht. Volg me niet welk nummer het is. Dat is super prachtig goed. Ik hoop altijd maar dat er 7-Up of Sinaas in het glas zit. Maar ik vrees het ergste. Maar goed, als ze in beweging blijft, dan zwijt ze het ook weer goed. Heb je het nummer gevonden, Paul? Ja, 205 is dit. Hoe beetjes allemaal uit hele samen op school gezeten. Wonen, ja, we hebben het nog niet eerder gezegd. Wonen door heel Nederland, maar op de vastelavond komen ze heen. Ja, dat motto, zo stolz wie een pauw. Goed gevonden. Had ook kunnen zien van, ze zetten ons achter de veren aan. Maar dat is misschien leuk voor volgend jaar. Achter de pauwveren nummer 177. Diermelig Zuid. Ik kijk even nog wie de dialectspecialist heeft mee. Diermelig Zuid. Een mulke kent ze zeuken bij de Diermelige Zuiden. Zuid is Zuid. Diermelig, moet ik die eerlijk zeggen, dat ken ik gewoon niet. Daar ga je het glazuur van scheuren. Ja. Zo Diermelig. Dat moet ik straks gaan opzoeken of dat in het hele dialectwoordenboek staat. We hebben zeeslangen te pakken. Breuker zeeslangen, goed gebroken. En ook die zien ons weer een mulke weer. De carnavalsgroep. CU Dance, als het zo heet. Ook hier zien de pakken weer prachtig versierd en goed verzorgd. CU Dance heet de groep. Deze Breuker zeeslangen zijn bekeerd en vingen de heerlijkste optocht zeker een mulke weer. Nou, de bekering begint een gebroek.
Ja, ik weet niet of ik geen een mulke heb voor die zeeslang, maar als ik heen me kijk, dan denk ik, ja, dat valt wel mee. Ja, die is gewoon nog wel, die zeeslang. Ook deze kleuren zien weer demelijk uit. Van de groep bij ons is immer gaat los. Mensen, dat hoop ik. Wat is dit doen? Dat is Mulkes in het keer, ja. We komen natuurlijk nu op het eind ongeveer van de optocht. En al die deelnemers staan al veel lang met te doen. Door deze taferelen. Ja, en hun motto is immer te laat, maar toch op tijd. Maar dat zal dat Limburgs kwartiertje dan wel zien. Maar blijkbaar heeft de optochtleider over zijn hert gestreken en heeft gezegd, doe toch maar met. Hè? Dat zijn de lellebelletjes. Met de battle voor het mulke van Heerlen. En dat is gevarieerd op het thema rondom Harry Potter. De battle voor het mulke. Ja. Er zal zo'n biers maar op de boetesproeier hebben zitten. Oh, wat een leuk detail. Ja. Dit zijn de studenten natuurlijk van de beroemde films van Harry Potter. Van de tovenaarsopleiding Schweinstein. Iedereen een bril op. Ah, dat kunnen we ook krijgen. Rob Deets is bij deze eindselgangers. Wat wil ze me vertellen? Ja, we lopen wel even door. En dan gaat het te hard, hè? En daarbij huurt natuurlijk ook spekkerij, hè? Als je kies, ham, spek, 2 eieren met brood, alles erop en aan. En dat kan je zo bakken, hé? Dat gaat, absoluut, dat kan ik bakken, ja. Maar weet je wat ik voorstel? Dat is dat op bij het café. Ja? Dan kunnen alle angerlu langslopen en rieën. Want we moeten opschieten met op. Ik wil alles in de gaten houden, hè? Ah, dat zijn diezelfde okay. Oetsmieters van vorig jaar. Dan gaan we even naar achteren. Kom, is ze met? Ik kom met. Ja, die werd zo'n café en dan hebben ze zo'n oetsmieter bij de deur. Ik kan me herinneren dat ik vorig jaar nog oetsmieter heb gehad van die gasten. Echt hoor, dat voel ik nu nog dat ik gekregen heb. Daarom werden ze doorgerobbeld met lichte, harde hand. Ik heb goed geschoven, want dan hoeft dat ook niet meer. Ja, met de hippe kippen komen eraan. Door een Talibanwagen. 4 scheten met ons geweer, dat zei ik. Liefde en mulkus, over en weer. Ja, dat klinkt een beetje tegenstrijdig met een geweer en dan leefde heen en weer. Ja, dan kunnen ze de roer schieten. Hè.
Ja, dan zit ze vast. Kijk eens, er komt in de leswagen aan. Van CV Dada. Ons mulkes zijn ook meer dan weert. En die mulkes die zitten bovenop de ballonnen. Ja, die beginnen 's morgens met een ontbijtje bij Agenebek. Dat is een sportaccommodatie. Gemeenschapshuis, ja. Gemeenschapshuis. Gaat ze niet in zaal. Op de Bekkerveld, een schitterend nieuw gebouw. Ja, en met die beginnen met ontbijten en schminken, dat begint de vaste loop voor hun al. Dat begint erop toch eigenlijk al. Je moest natuurlijk altijd zorgen voor een goede boom, hè? Mischmasch in beeld. Heerlen zit er in het hart, in het hert, in het hart. We doen even 3 talen doorheen. Achteraan, nummertje 194, Hey Heerle. Ze zien van de Afrikaanse stam, maar eten geen Schweierman. Knippen ook nog de band onder de nevel en Heerle. Eigenlijk goed Kerkrooi, maar de helft in Heerle. Stond ze helemaal nog onder de nevel? Volgens mij hebben ze al 3 keer een afscheidsparty gehouden. Dan zullen ze nog wel bestaan. Officieel bestond ze niet meer, maar wat is met zo'n club officieel? De volgende samba groep Animoso. Ja, dat moet natuurlijk getrokken worden door een truc. Dan moeten we even langs kijken. Vuur zorgen voor code roert in Heerlen. Dat gaan we net maken. Ja, deze samba-groep is ooit gestart door Rosita in Dame dus. In het begin waren dat vooral toch bands met veel mannen, omdat die hebben van die gigantisch grote trommels. En ik kan je vertellen, dat is niet echt handig dragen.
Nou, daar kiest het vanzelf weer aan van zo'n ritme. Je is vanzelf bewegen hoor. Ja. Niet Ummer een 6 is de club die erachteraan komt met 190. Mins of Vis, Ummer carnaval is. Oké. En ze vinden het belangrijk dat de kinderen opgroeien met de traditie van een heerlijke optocht. En dan zien we bij vriendengroep Kapotmakerie. We zien Van der Scheet, zie ik. Huh? Van der Scheet. Op de Scheet. Ja, daar wonen ze. Ze wonen op der Scheet. Op der Scheet. Ja, dat klopt. Ja, we bedoelen Schaarsberg, hè? Voor alle mensen boven, ja. boven Mover. Kijk eens, spek met ei. Geweldig, hè? Rood, geel, groen. Wat is dat, Rob? Is dat lekker? Kom met de geven, hoor. Kun je het met geven? Nou. We hebben al vlaai. Kijk eens. Ah, fantastisch. Dat ziet er wel chic uit, hè? Ja. Dat wel, joh. Een pleetje. Vastelovenspek met ei. Smakelijk. We gaan het dadelijk proberen, ja? We hebben al vlaai, spek met ei. Lekker, hè? Dus we kunnen vooruit, Paul. Paul durft het niet aan. Ik weet niet of ik dat durf. Nee. Er komt weer een hele kleine tractor voorbij. Hij is weggereden uit Peking. Maar dat zien die wie we al noemden, kapotmakerie. Voor ons is het al jaren zuiver. De Chinezen noemen de weld over. Chinese ninja's steht hij. Ik meende immer dat die ergens anders vandaan komen, die ninja's. Ja, dat werd zich alweer. Ondertussen de spasfotten achter deze witte wagen. Hier zien ze de spasfotten. Een beerrollator die in het centrum van Heerlen bij de grote optocht op deze zondagmiddag. Zo'n 20 minuten voor 5. De grote optocht van de Windbulen met 211 deelnemers met op het eind onze prins natuurlijk. Onze Pascal, hè, toch? Onze Pascal, ja. Ugge Pascal. Ja, Pascal, ja toch? Ja, werd dus Pascal genoemd. Ja, Ja. Bart Storke. Moet kennen. En nu een consequent Bart Storke even voor jullie die niet zouden kennen, kan me niet voorstellen. De Bart en Emiel, dat zijn de zangers bij Miserabel, Jabbe daarbij. En de Bart en nu een consequent Spas. Dat is Pascal in Spassenich. Nou ja, goed, voor deze keer dan.
door Pascal vind ik dat ook prima. Maar de grote vraag is, gaat de prins het redden hier op de zender? Of laten we hem pas morgen voorbij komen? Dat is de grote vraag. De dames op safari van hendig ellendig. Ook de safari dames in de mulkenweert, zeggen ze zelf. Ik liggen in het draaiboek. En de beelden spreken voor zich. Ja, ooit begon in de kingeroptocht. En vonden dat zo leuk dat ze door zijn gegaan en hoe de grote optocht met lopen. Nou, geef ze zo'n gelijk. En we kunnen langzaam wel concluderen, Paul, dat we ontzettend veel geluk hebben gehad met het weer. Want ik had me echt in de nate middag heb ik ook helemaal op ingesteld. Op een kletsnate verregende vastelovensoptocht. En dat hebben we gewoon vanavond, op het moment dat we in de uitzending gingen, waren het droog. Hebben we dus toch niet voor niks al die geiten en die stieren geofferd. Ja, ja. En ik heb vorige week ook door Deken nog gevraagd of we nog een schietgebedje wouden doen. Ja, ja, de Wermedeken. Ja, we hebben echt werk geboft. En ik moet zeggen, ja, de laatste jaren hebben we als hele met de optocht meestal geluk. Heb ze die idee wie het morgen gaat? Heb ze nog wat met gekregen? Ik heb nog helemaal niks gehoord van morgen. Ja, dan weer vast en zeker ook door zijn weerman Thijs Seelen van L1 al voortdurend codes en waarschuwingen doorgegeven van windstoten. Ik weet dat een paar jaar geleden rond deze tijd kregen we bericht binnen dat Remund wordt afgelast, de optocht. Dat hebben we gelukkig nog niet gehoord. Het is ook niet te hopen voor alle optochten morgen in de provincie. Want dan moeten we weer ruim baan geven aan de ongeorganiseerde vasteloven. Ja, 4 zouden toen in Hoensbroek niet gaan, want die houden toen jubileum en die is toen ook niet doorgegaan. En dat werd dan wel ingehaald met half vaste, maar ja, dan zit die stemming er toch niet meer in. Hij heeft ze naartoe werken, maar... Ja, maar ze wil ze natuurlijk, de prins wil ze toch inholen in de stad, hè? Ja, die wil ze hem dat gunnen, hè? Ja, en nu, die hebben morgen aan zo'n wagen gewerkt. Ja. Ja, en als ze dan aan de weg moet blijven staan. Het probleem in Venlo is met half vaste, we hebben de halve marathon. De Venlo. Dus dan moeten we dat combineren. Dat lijkt me ook niet zo'n goed idee. Mulke is goud waard, zit het carnavalsgroep hier in beeld. Oeterkelder. En ook dit is weer een groep van allemaal voormalige studenten die hier zijn uitgevlogen naar allerlei delen in het land. En toch weer zijn teruggekeerd naar Spassenink. Ja, en die hebben één voordeel. Die zijn allemaal wit afgestudeerd. Dus het budget voor de optocht werd helemaal groter. Vang de mulkes van de Queenies voor this day. En weer werd. Ja, de Queenies, we zien dat. Nog niet erop naartoe, maar dat wil ik je nu van vertellen. Ja, ik ben er. Ja, er zijn een aantal lekkere wieven, want dan schrijven ze over zichzelf. Maar we hebben het van Ekenopveld, dus hele baan, van Welte tot Aarveld. Alles bij elkaar geschraveld. Wat leuk. En wat... Baan, Ekenopveld, Welte, hallo, Welte. Zeg maar, we hebben het leuk. Dat is heel belangrijk. En wat wil je ons vertellen? We vieren de liefde. We vieren de liefde, we delen kusjes uit. De leven voor elkaar en de leven voor heren. Zo is het. Hey, Rob. Goed zo, dan geef je voor Mulke en dan ga voor wie? Ja. Rob. Het is direct met Mulke geven. Ja, Rob Buursemeg. Ja, ik tuurlijk. Dat is een meisje bij Londen. Dat woont in Londen. Een meisje uit Londen, waar is dat meisje uit Londen? Het Alexandra loopt erbij. Dit Alexandra is komt uit geboren Londen. in Rotterdam en dat woont in Londen. En dat loopt voor de allereerste keer in de optocht met. Kun je nog even met me lopen? Sorry. Kom gewoon de Alexandra even zoeken. Wie ze me even gauw aan? Loop vuur aan. Hoor me even, Alexandra. Loop vuur aan, bij nummer 1. Dat is alle. Ja, dus. Kijk, Anne.
Hit de feiten. De eerste optocht, wie was het? Oh, geweldig, geweldig. Vond het echt fantastisch. Echt fantastisch. Als je in 3 korte woorden de eerste carnaval kan omschrijven. En hoe is het met de Brexit? Nou, Brexit? Te gek. Ben je erover praten, Brexit? Ik wil er niet over praten. Nee, carnaval. Fantastisch, echt geweldig. Ja, dankjewel. Dat is toch jammer. Hè? Hadden we zo graag even over de Brexit willen praten. 4 loten ons niet afzetten. Ja, je ziet het beurtje nummer 200. Het staat er echt. 4 vlammen deugd op de vastelovensgroep ondersteboven. Achter de 2 mannen die zich niet laten afzetten. Met afzetlint. En de opperwingbuil nevenlichten werd steeds meer gespannen. Ik heb het even gemist. Wat heb je gemist? Door ik bij je moet gepraat. Peul Jan is net langsgelopen. Dat is Paul en Jan Widdershoven. En die hebben ook elk jaar, Paul is met van alles bezig op dit moment. En die hebben ook elk jaar, eind van het jaar, een oudejaarsrevue. En dan gunt ze het jaar op een scherp komische wijze onder de loep nemen. Oké. Zo, ze net nog even in beeld in die gele pakken. Oh, dat was Peul Jan. Ja, dat was Peul Jan. Ik huur de kabouterdans. Ik zie een paddenstoel. Hier is Peul Jan nog een keer. Ja, kijk toch op voor ze weer in beeld. Het zijn eigenlijk de gele hesjes, maar dan met een soort prinsenmuts op. Hè? Er zitten allerlei thema's bij elkaar in eindduur. Ja, ja. Maar dat is Paul. Ja. En Jan natuurlijk. Die maken die show samen. Als ze denkt, ik zie ijskoningen en ijskoninginnen, dan zien het dus pas vrienden. En als ze denkt, ik zie kartonnen dozen, dan is dat het grij wat ze uitsmieten. De klumpjes en alle andere grij. Is er eigenlijk nog een limiet aangebonden wat ze mogen groeien of moeten ze alle plastic ontwerpen? Want dat wordt een discussie de komende jaren, weet ik zeker. Dat is zeker een discussie. In feite mag er net gegooid werden hoe ze nu met kindsblesseren of honden. Nou, ik bedoel plastic, hè? Nee, plastic is op dit moment nog geen... maar dat gaat komen, dat voorspel ik. Dat gaat zeker komen, ja. Nou, wat we ook eigenlijk liever net hebben, vroeger gooien heel veel klumpjes uit. Ja. Ja, dat had geen zin. Poefelen en chips en rapen ze op en die klumpjes blijven liggen. Dus morgens moet dat hele aangeveegd worden en dat gaat voor ons allemaal in een container in. Dus dat is gewoon doodzonde. Ja. We krijgen 2 thema's in de toekomst, dat weet ik zeker. Dus de decibellen. Dat is al jaren. Ik ben altijd aan het wachten op een hoesarts die zegt wie slecht het is om die box zo hard te zetten. En het, dus en de decibellen en de duurzame vasteloven. Dat komen we met maken. Er zit misschien een nieuw motto in. Hè? Duurzame wink. Heet Edder King. Ik zeg maar wat. Maar ik zal dat... Dames en heren luisteraars, weet nog niet in de gaten dat Tom had al 3 keer een hint gegeven. Denk aan een motto voor het komend seizoen. Of iets met blauw shoot. Dat betekent dat we richting de finale gaan, Paul. Ja. De blauw shoot, de blauwe schuit, stond er bij Pieter Breugel de Oude stond er al op het schitterie. Dat in Wenen hing, het origineel dan. De blauwe schuit op het uithangbord van het café.
En de Blauwe Schuit kondigt altijd de week voor carnaval de vastelovend aan in de EU-regio. Ja. Het is een mythe, een legende uit 1133. Er is nog nooit bewijs geleverd dat het echt bestond heeft, de Blauwe Schuit. Maar het zou een narrenschip zien op wielen. Dat zou vertrekken vanuit Cornelie Münster, dat is net over de grens bij Vaals. En daar komt de Blauwe Schuit ook nog ieder jaar. En dat zou dan volgens de legende richting België zien gevaren. Maar wel dwars door onze regio. Ja, dat klopt. Nou, die zou van Cornelie en Münster gestart zien richting Maaseik, via Maastricht-Maaseik. Ja. Dat is het verhaal. De Schuit deed ook elk jaar Cornelie en Münster nog aan op de Goonzig. Dat is een heel gezellige werk, moet ik zeggen. Die mannen die vertrekken 's morgens, ze komen vrijdagavond terug. Die hebben vrij vrijdagavond door binnengehaald. Dat was een fantastisch feest, er hele plein stond vol. En daar komen de mannen. Dit jaar de kapitein, ik heb hem al geloofd, Ties Curves. En het ketelbinkje, de Roger Holtes. Ja, de ketelbinkje, dat is degene die voor het eerst met gaat, of niet? De ketelbinkje, die is eerste jaar prins en dan was je ketelbinkje. Dan had ze als prins had ze de jaar de voet nagedragen. En als ketelbinkje, ja, dan moesten de andere mannen de laarzen poetsen en het dek schroeven enzovoort. En als ze dat goed deed, dan mag ze het jaar daarna terugkomen als kapitein. Ja, en dan moest ook nog in het kraaiennest dan nog iemand met een functie. Ja, dat klopt. Hij hield de boel goed in de gaten. Ja, die mannen hebben, de vaste mannen, had alle een functie. Een belleur, Wacht even. En dit, ja, dat is Tine Rood van Elf. Ja, nu moet van de maken dat vervoed komen, denk ik, Tom. Zo? Ja, ik vermoed dat er nu een lawine aan snoeplawine kunt. Dat hebben die jongens mee beloofd. Dat zijn de mannen van de Rood van Elf. 11 jaar heb ik erop gestaan en dit jaar stond jij. De springst er dadelijk toch nog even op, of niet? Nee, ik ga er niet mee opspringen. Dat werkt niet richtig. Maar kijk eens, ja, dit is zo geweldig als jij met de wagen binnenkomt. Is het niet een wat kleine tractor die ervoor zit? Is dat niet wat klein? Nee, dat is goed zat. Ik vind het mooi dat er een spandoek voor op hangt en dat je de bokkeriers feliciteert. Ja, de wagen is van de bokkeriers dus. Het nou, ik wou zeggen, veel niet met de snuit en met krijg ik op de kneutje. Ja, ik vind het een wat kleine trucker die ervoor zijn. Echt veel te klein. Dat kun je. Nou, we weer bekogeld, maar ja, ik vind het wat zwakjes. Kan beter, man, het kan beter. Ja, nee, ook voor die jongen geldt natuurlijk. We zijn dit hele seizoen bezig met de prins op stap. En dit is toch een van de hoogtepunten, ook voor ons, voor het seizoen. Iedereen moet een uitlaatklep hebben, iedereen moet een ventiel hebben. Dus, op dit moment is het gewoon simpel zo met de vastelovend, met de optocht. Daar stond er gewoon 15 volwassen kinderen op de wagen. Ja, ik zie nog een burgemeester voorbij komen. En daarachteraan nog wat mensen die voorop gaan. En natuurlijk wachten op de prins van dit jaar. Hoi, Esther, wie is er meteen gewoon, zeg maar? Oh, sorry. Ja, prima, geweldig in het genieten. Ging hem door straal op de wagen met een leuke groep. Ja, wat voor de mensen Doewis, de vrouw, de chattenleef van de stadprins van Heerlen. Dat klopt, dat klopt. En het is een geweldig seizoen. We hebben genoten. Het is een mooi lang seizoen. En ja, ik ging hem stralen op de wagen. En dank voor alle hulp van al deze lieve vrienden en familie dat we een hele geweldige tijd hebben gehad. Ik vond het ook echt helemaal geweldig om echt te zijn genieten. Dus ik zou zeggen, nog een hele schöne dag vandaag. Zeker, het geeft je. En tot snel. Hallo. Hallo. Pas op. Ja, Nicole lukt er vuur aan het Lubboch al dag met dat bret te zwaaien. Dat is, daar steekt de persoonlijke orde van Pascal er eerst op. Ja, en we hebben Pascal in beeld. Al druk met zijn werkzaamheden bezig. Daar staat er. Ja, dan ga je het toch waarschijnlijk lukken. Ja, het is hij had er zich zo op verheugd. Lui, dat wil je niet weten. Lekker. Ja, dit is de finale van de optocht in Heerlen 2019. We hebben iedereen een mulke gegeven, want Heerlen, de was een mulke weert. Het motto van dit jaar. En ja, Rob Dijks die moet druk bezig gewoon met het volgende motto.
Voor de komende jaren. Ja, joh, geweldig. Hè. Want genoeg op ons afgekregen. Hè. En de cup nog gaat dadelijk met de Stadsprins. Hè. Pas op. Ja, daar komt er van alles. Kijk maar. Ja, we laten het gewoon lekker over ons heen gewoon. Ik dank alvast Anne en Rob voor het deskundig verslag onderweg. En Paul Munniks voor de vuurdoop. Christophe Bloemen. Dat zien we dadelijk in beeld. Hier is natuurlijk de prins achter ons van Heerlen. Even onderbreken, want de vrouwtje kreeg dan ook bloemen. Dat had hij het café gerund van de middag. Oké, we gaan allemaal bloemen uitdelen terwijl Pascal de eerste stadsprins van de Wingbulen tussen de confetti op het Pancratiusplein zijn strooien. Paul, heb ze toch genoten, ondanks het feit dat ze hebben moeten werken vanmiddag? Nee, ik vond het geweldig. Ik heb dus 11 jaar op de wagen gestaan. Wie is kleinjongens geworden, zag ik immer, ik wil later sportverslaggever worden. Dat is niet gelukt. Maar ja, uiteindelijk is een beetje van het droom toch goed gekomen. Ik vond het heel leuk om te doen. Waar kunnen de motto's weer ingedeend? Ja, stuur me naar opper@wingbulen.nl. info@wingbulen.nl, dan kunnen we binnen. Kijk even op de website. We genieten van de prins van dit jaar. Dankjewel allemaal. Dit was de optocht van Heerlen van 2019. Voor iedereen fijne vastelovend. Goed doen we dat alle optochten morgen in de provincie doorgaan. En dat we ook vastelovens dinsdag nog alle activiteiten, ondanks het aangekondigde stormachtige weer, kunnen laten doorgaan. Ik zeg langzaam maar zeker, haaien vanuit het centrum in Heerlen. Adieu. Voor iedereen die morgen de optocht van Kerkhof gaat kijken bij ons bij Heerlen. En nog een fijne vastelovend de komende dag. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier en Bakkerij Vonken.